Welkom bij een nieuwe aflevering van Humble Heroes. En dit keer bij uitzondering maar één persoon, Jurgen van Rij. Jurgen, welkom. Voordat we het over de loopstation hebben en de trombone, waar kan je eigenlijk zeggen dat je het meest bivakkeert? In het Concertgebouworkest of ergens anders op de wereld? Nou, het is een beetje 50-50. Mijn vaste baan is in het Concertgebouworkest, dus daar ben ik zeer regelmatig. En wat betekent dat dan, vaste baan? Is dat dan elke ochtend? Of? Nee, dat gaat in principe per week. Dus iedere week is er een nieuw programma met een andere dirigent. En dan repeteren we maandag tot woensdag of donderdag een aantal dagen. En dan vanaf of woensdagavond of donderdagavond concerten, inclusief het weekend. Dus 3 of 4 concerten. En dan maandag beginnen we weer opnieuw. Ander programma, andere dirigent. En voor mijn functie hebben we 2 mensen in dienst. Dus de ene week speel ik en de andere week ben ik vrij. En dan ben je in principe stand-by voor de ander. Als iemand ziek wordt, dan moet je last minute snel komen. En daar hebben we wat regelingen voor als je echt, interessant, leuke, artistiek interessante dingen zelf hebt als solist of als kamermuziek, dan kun je soms vrij krijgen van die stand-by functie. Dus, Ja, want ik zie in je cv dat je ook met ontzettend veel orkesten ook nog eens samenspeelt over de hele wereld. Van Tokio tot Dallas en de New York Philharmonic. Niet zomaar wat, echt. Dat zijn de grootste orkesten. Hoe kan je dat dan combineren? Dan moet je wel echt veel vragen om even daar naartoe te gaan, voor te bereiden. Ja, als dat artistieke interessante projecten zijn en als het orkest ook vindt dat dat artistiek interessant is. Je moet een goedkeuring krijgen van het orkest? Ja, daar moet je wel een goedkeuring voor krijgen, ja. In principe wordt mijn salaris door het Concertgebouworkest betaald. En dat vind ik ook fantastisch. Dat is een geweldig orkest. En dat is, ik vind de combinatie fantastisch. Als trombonist is in een orkest spelen geweldig, in een groot symfonieorkest. En dan helemaal van de kwaliteit van het Concertgebouworkest, dat is fantastisch. En om dat constant ook zo leuk te blijven vinden, is het leuk als je juist in de andere weken hele andere dingen doet. Zelf kleine projecten, kamermuziek, solo. En die combinatie vind ik geweldig. En als je nou, ik kan me voorstellen, je hebt hier een solo stuk laten horen van Florian Magnus Meyer. Dat is een gigantisch complex stuk, vind ik. Maar heel gaaf om naar te luisteren. Daar moet je toch wel de nodige tijd investeren, lijkt mij. Ja. Dus tussen alle bedrijven door vind je dan nog de tijd om dat... Ja, zeker. Want hoeveel voorbereiding eist zo'n werk eigenlijk? Nou, dit is een vrij bijzonder stuk, omdat het voor trombone en loopstation is. Een apparaat. En je moet dat apparaat een beetje leren kennen. En je hebt eigenlijk een soort extra partij voor je voet. Ja. Welke pedalen je moet indrukken op welk moment. En dat kost een tijdje voordat je daar aan gewend bent. En doe je dat in samenspraak met de componist? Want ik begrijp dat veel stukken speciaal ook voor jou geschreven zijn. Ja. Want ze moeten natuurlijk de ins en outs van het instrument ontzettend goed weten als componist. Ja. En ook dus wat jij kan. Vooral bij dit soort stukken kan ik vooral inbrengen wat de trombone kan, zeg maar. En, en ook wat hij niet kan soms. En in dit geval Florian Meyer, die kende juist de loopstation goed. Ja, Florian Meyer is zelf, dat vind ik wel weer grappig, die komt uit de metal scene, hoorde ik ook. Ja, hij is klassiek componist, maar ook flamenco-gitarist heeft hij gestudeerd. En hij is heavy metal-gitarist en zanger, ook, of hoe noem je dat? Dus die werelden gaan echt dwars door alle stijlen. Ja, ja. Nou, nu we het toch over de loopstation hebben. Misschien is het leuk ook voor de luisteraar om te kijken hoe het enigszins werkt. Want jij doet je oortjes in, daar begint het mee. Ja. En wat hoor je op de oortje? Nu hoor ik nog niks, maar als ik hem zo aanzet hoor ik een klik. Dus het tempo van het stuk. Omdat ik eigenlijk niet normaal, als je stukken met elektronica doet, dan heb je meestal een monitor, een box waar je hoort wat je doet. Alleen, ik ben dingen aan het opnemen, dus als hier een box staat en de muziek komt eruit, dan neemt hij dat opnieuw op en dan bouw ik te veel op. Dus ik speel alles op een klik. En op het moment dat ik een pedaal indruk, begint hij met opnemen. En als ik hem nog een keer indruk, begint hij te loopen. Dus ik kan, als ik dit doe... En dan kan ik er nog iets anders op inspelen. Als ik hem nog een keer indruk, dan blijft het spelen. Maar en nu kan ik er iets anders overheen spelen en dan kun je stoppen. Dan stopt hij aan het eind van de loop. En als ik hem langer indruk, dan wist hij het weer. En zo heb je 3 sporen. En die zijn allemaal anders in dit stuk, andere lengtes. Dus ik kan iets in een spoor van 8 maten opnemen en dat blijft dan spelen. En dan heb ik een spoor wat 4 maten is en een spoor wat iedere keer wisselt. En dan kun je uiteindelijk een heel ensemble opbouwen. Kun je alter ego's verwerken in de loopstation. Ja.
En je bent ook een ambassadeur van het instrument. Hè? Ik heb altijd het idee, ook als ik je collega's hoor, Ilja Reijgoud en Bart en Van Lier, dat instrument een enorme vlucht heeft gekregen de laatste 50 jaar. Want wat jullie technisch kunnen op het instrument, dat is toch beyond imagination als je het met 50 jaar geleden vergelijkt, of niet? Ja, ik denk juist via de jazz is het instrument weer bekend geworden. Het grappige is, het is een heel oud instrument. De oudste trombones zijn van 1450 ongeveer. Dus het is er altijd geweest. En in de baroktijd en vroeg klassiek was het ook heel virtuoos en vooraanstaand. Ik las ook dat jij baroktrombone speelt. Ja, dit lijkt eigenlijk heel erg op een moderne trombone. Dus alleen de beker hier, het is eigenlijk alsof die hier afgehakt is. De beker loopt dan gewoon tot hier. Dat betekent kleiner geluid? Ja, kleiner, dunner, weker geluid. En daarna is het op de een of andere manier, in het symfonieorkest heeft het eeuwenlang gezeten. Maar vooral achterin, als het een beetje hard moest, dan moest het trombone. Maar er werd eigenlijk niet meer veel kamermuziek of solostukken voor geschreven. Tot begin vorige eeuw eigenlijk de jazz een beetje opkwam. En daar was het een belangrijk instrument. En daar is heel veel ontwikkeling geweest. En dat is vervolgens ook weer in de klassieke wereld terechtgekomen. Dus de laatste 50 jaar hebben alle grote componisten in de wereld hebben ook voor trombone geschreven. Ja. Maar die hele periode daarvoor, terwijl het instrument wel bestond, maar is er eigenlijk vrij weinig specifiek voor trombone geschreven. Maar als ik kijk naar een trombonist jaren 5, of Curtis Fuller bijvoorbeeld, op de Blue Note, ja, dan hoor ik wel een trombone, maar ik hoor ook dat die beperkt is. In die zin dat hij niet die hele frivole lijnen hoort die de saxofonist speelt. Nee. Maar nu blijkt dat bij jullie helemaal geen obstakel meer te zijn. Nee, maar dat is inderdaad door die ontwikkeling die er is geweest. En is ook de techniek, de ademhaling, maar ook de schuiftechniek en de embouchure, alles is doorontwikkeld. En dat is iets wat bij heel veel andere instrumenten al veel eerder is gebeurd. Viool had je Paganini al heel lang geleden, die er allemaal virtuose dingen heeft uitgevonden. En bij trombone is dat eigenlijk pas van de laatste paar decennia dat er heel veel ontwikkeling in zit. En dan zei je had het net al over de jazz. Ik hoor ook dat je naar de Noordzee gaat. En ik weet van vroeger van Ilja dat hij zei dat je ook geïnteresseerd was in Brecker, de saxofonist. Ja. Ik heb ook de Slide Factory gezien in Rotterdam. Ik denk, nou, eigenlijk is het wel een instrument wat dwars door alle grenzen heen gaat. Ja. Maar toch is het ook wel weer gescheiden. Want ik zie jou niet veel op het jazzvlak eigenlijk. Nee, maar ik hou heel erg van jazz. En het is, dat vind ik ook wel een van de leuke dingen aan het trombone. Dat het eigenlijk in bijna alle, van salsa tot barok en alles ertussen ongeveer, zit wel trombone. Alleen iedereen heeft denk ik een beetje zijn eigen specialisatie. Dus ik heb te veel respect voor goede jazzmensen om zonder dat ik het echt zelf goed kan, om dat ook overal te gaan doen. Dus ik heb wel heel veel big bands gespeeld en jazzachtige muziek. Maar en komt er ook improvisatie voor in jouw stukken, in moderne stukken? Soms wel. In dit stuk eigenlijk niet. Eigenlijk is alles hier uitgeschreven. Behalve als je ergens een keer een pedaal verkeerd indrukt, dan moet je wel improviseren. Maar in principe is alles uitgeschreven, maar er zijn wel stukken waar ik wel improviseer. Maar dat is dan meer wat vrije improvisatie, maar niet zozeer op hele uitgebreide akkoordenschema's. Zo. Wat ik fantastisch vind, maar ik denk ieder zijn vak. Ja, dat is zo. Dit is een specialisatie. Ja. En komt er nog binnenkort werk van jou uit, met nieuwe composities? Met ik heb net toevallig in deze coronatijd was heel leuk. Er is een Bryce Dessner. Dat is eigenlijk een rockgitarist van de band The National. Maar die is ook een hele bekende klassieke componist aan het worden. En die heeft een tromboneconcert van mij geschreven. En dat heb ik net 2 weken geleden eerst in Duitsland met een orkest in Keulen. En daarna in Dallas in Amerika de premières van gedaan. En daar ga ik nu nog met een aantal orkesten dat spelen. En er zijn nog een paar componisten die nu stukken voor mij aan het schrijven zijn. Dus het komt in de loop van het komende jaar. En is het in deze coronatijd dan gunstig om in die zin het orkest vervalt, neem ik aan, de projecten? Nou, bij het begin van de lockdown hebben we als orkest heel weinig gedaan. Even 2-3 maanden lang, maar daarna zijn we wel weer begonnen. Eerst alleen maar voor streaming, dus voor camera's. En de afgelopen maanden ook weer voor 350 mensen publiek. Hebben wat kortere concerten gegeven en vaker concerten. Dus dan kun je toch een groot publiek bereiken. Nu net zitten we in een periode dat het weer even wat strenger is geworden. Dus zijn we net weer even stilgelegd. Maar in principe spelen we wel constant ook met het orkest. En ja, ik ben zelf daarnaast, omdat het wel ook daarnaast rustiger is, minder tournees, minder reizen en dat soort dingen. Dus ben ik wel deze tijd aan het gebruiken om projecten te bedenken en met componisten te overleggen. Wat zouden ze nog eens kunnen schrijven? En schrijf jij zelf ook of niet? Nee.
Want ik zie ook van ik andere sommige. Voor alle partijen beter is als ik dat niet doe. Ja, dat is eigenlijk heel humble, vind ik. Ja. Want als ik jou hoor spelen, denk ik, nou ja, je weet inmiddels zoveel. Nou, wat ik wel heel erg leuk vind, is juist met die componisten in contact zijn. En waar we het net al over hadden, heel veel mensen weten niet wat de mogelijkheden van het instrument trombone zijn. Er kan veel meer mee dan wat mensen denken. En dat vind ik wel heel erg leuk om dat bij componisten te laten horen en ze ideeën te geven. Ik zeg eigenlijk ook altijd, schrijf vooral wat je zou willen dat zou kunnen. En dan zien we, kan ik altijd nog zeggen dat het niet kan. Maar heel vaak heb ik het gevoel dat er bij trombone gedacht wordt, oeh, dat is heel moeilijk, dus daar moeten we maar niet te ingewikkeld voor schrijven. Ja. En dat probeer ik wel een beetje te helpen doorbreken. Dat kan heel veel mee. En als je dan naar de barok teruggaat, doe je dat dan bewust om... want ik neem aan dat je dan en totaal andere muziek speelt, relatief eenvoudig. Of mag ik dat, of ja, kan ik dat nou, eigenlijk niet zo zeggen? Nou, maar als ik dat beeld zou zien van een partituur, dan zie ik dan is het er, ritmisch niet super ingewikkeld. En, nee. Waar zit dan de uitdaging in voor jou? Nou, het is grappig genoeg, is die tijd en nu zijn de periodes voor de trombone dat er heel virtuoos is geschreven. Ah. In die periode was de trombone het enige koperinstrument wat chromatisch kon spelen. Trompetten en horens, die hadden nog geen ventielen, die bestonden nog niet. Dus die konden eigenlijk alleen maar signalen spelen. Ja. En de trombone was het enige instrument wat in kamermuziek en dat kon modelleren naar andere toonsoorten en wat van alles kon doen. Dus toen is er heel veel voor trombone geschreven. Dus ja, het zou eigenlijk zonde zijn om zo'n beetje de helft van het echte mooie repertoire wat er is links te laten liggen. En als je dan die muziek gaat spelen, dan kom je erachter dat het heel erg goed werkt om het dan ook op instrumenten uit die tijd te doen. Of in ieder geval, wij spelen dan op replica's. Het zijn niet echt instrumenten van 300 jaar oud, want dat overleeft het metaal niet. Ja, nee. Die liggen in musea, maar het wordt eigenlijk een beetje metaalmoe. Dat is wat anders dan bij violen. Dus die worden nog opnieuw gemaakt, zeg maar? Ja, die worden opnieuw gemaakt. En dan merk je dat er zijn bijvoorbeeld heel veel stukken voor één of twee violen en trombone en een basso continuo. En dan merk je dat qua balans veel makkelijker werkt als je op een baroktrombone speelt dan op een modern instrument. Dus dat is eigenlijk meer door de omstandigheden zo dat ik dacht, dat werkt gewoon beter, dus daarom speel ik op een baroktrombone. Ja. Hey, en zijn er nog ultieme wensen voor jou als het dan om een solostuk gaat? Heb je of een componist waarvan ik, nou, als ik de kans krijg, dan ga ik daar naartoe? Ja, ik heb wel een heel lijstje van mensen. Ja, wat ik leuk vind aan het instrument, waar we het inderdaad net al over hadden, is dat heel veel mensen het nog niet goed genoeg kennen. En dat is een nadeel, want het wordt niet makkelijk overal geprogrammeerd. Ieder klassiek symfonieorkest in de wereld programmeert meerdere vioolconcerten of pianoconcerten per jaar. En dan gaan ze wel kijken welke solisten er dan bij zoeken. Er wordt automatisch eigenlijk nooit een tromboneconcert geprogrammeerd. Nee. Dus dat is een nadeel. Maar het leuke ervan juist is, als het ergens geprogrammeerd wordt, heb je nog een hele wereld te veroveren. Mensen hebben er geen verwachting van. En je kunt ze eigenlijk altijd verrassen. En je kunt als je viool speelt of piano speelt, kun je natuurlijk ook verrassen. En vooral met hoe goed je het speelt en hoe mooi je speelt. Maar de mogelijkheden van het instrument zijn al wel veel meer uitgemolken. En dus ik hoop zoveel mogelijk componisten te overtuigen dat ze voor de trombone schrijven en ook alle mogelijkheden uit. En mogelijkheden in sound, hè? Kan je misschien, want dat is een vraag die ik niet altijd stel, maar ik heb zo'n idee dat je wel het kort kan laten hoeveel verschillende sounds je op een trombone hebt. Want ik hoor natuurlijk ook de effecten, hè, de plunges en dingen, maar ik hoor jou soms in de hoogte weer totaal anders spelen dan een jazz trombonist eigenlijk. Ik vind het wel grappig om te merken. Kan je dat laten? Ja, wat ik leuk vind aan het instrument is dat je hebt een hele warme, zangerige kant. Weet je, iets dat is mooi zingen. Ja. Maar je kunt ook een beetje echt koperblazer. Dat soort dingen kun je doen. Dus er zijn heel veel, maar je kunt allerlei erg gekke effecten. Dus er zijn, stemmen, je zingt niet mee. Dus er zijn veel meer mogelijkheden dan mensen denken. Ja, als je dit zo opneemt en op YouTube zet, dan weten alle componisten toch wat je kan doen eigenlijk. Ja, dat probeer ik zo ook al. Heel gaaf, heel gaaf. Nou, ik wens je veel succes in je verdere carrière, die al heel glansrijk is. En we hopen heel veel van je te horen. En we gaan met plezier naar het stuk kijken en luisteren. En dank voor je komst. Graag gedaan, dankjewel.